Welkom bij Kikker TV. We zijn vandaag bij de Hoekzak, waar cursussen worden gegeven voor jong en oud. Nou heeft de gemeente wil de cursussen stopzetten omdat ze moeten bezuinigen. Nou willen wij binnen gaan kijken wat er allemaal is te doen in de Hoekzak. En waar het licht op valt, want je hebt een spot, daar ga je die zo. Ridet Martens en ik ben de docent kinderateliers middelbare scholieren en ik geef lessen tekenen en schilderen hier en grafische technieken. Ik heb zo'n groot schilderij gemaakt, dat hij wel een keer voor in de Hoekzak zien. Ja. En daar heb ik misschien wel 4 of 5 maanden gewerkt. Hier dat het helemaal klaar was. Ja. Dus het is echt een hobby van me. Daar zat ook een band op. Ja, Hier, deze donkere maken. En dan komt hier, want die had je al, hè? Die moest hier, die hadden we al gevonden. Ik ben al heel lang, misschien wel 20 jaar op de cursus. En ik ben eigenlijk altijd aan zeeën en stranden, want ik woon zelf aan het strand. Dus ik kom altijd op zee en strand. Maar ja, nu ben ik aan het stil leven en dat is eigenlijk wel een opgave. Maar het is leuk werk, een leuke kleur. Ja. En net zoals Ria zei, het is leuk om met z'n allen te doen. Hè. Het is, ik zit er al zo lang op, maar thuis doe je niks. En als je op school op cursus bent, dan stimuleer je elkaar en dan doe je weer wat natuurlijk. Bij de jongerenwerkplaats, dat begint dus bij de kinderateliers, ga ik ze spelenderwijs in contact brengen met kunstenaars, kunstuitingen. Ik hoop dat ik ze daarbij wat zelfvertrouwen geef, dat is voornamelijk. En allerlei technieken gebruik ik daarvoor. Ze mogen etsen, zeefdrukken, tekenen, schilderen met olieverf doen ze. Noem maar op, alle grafische technieken ook. ik zou het niet graag willen missen.